En dan naar Aruba. Op het eiland met ruim 100.000 inwoners slaat de vergrijzing flink toe. Maar de zorg voor al deze ouderen piept en kraakt. De centra waar senioren overdag terecht kunnen sluiten en de wachtlijsten groeien. En er zijn ook nog veel particuliere opvangplekken. Maar daar zouden ouderen soms worden mishandeld en verwaarloosd. Ouderen op Aruba zijn vooral afhankelijk van commerciële verzorgingstehuizen. Maar daar wil de 101-jarige Josephine niet heen. In de schaarse tehuizen van de overheid is ook geen plek. Ze staat al 10 jaar op de wachtlijst. Daardoor is ze aangewezen op zorg van vrienden in de stad en 2 dagen per week sociale dagopvang. Yeah, in the Pasadena we go there, we laugh, we make joke, we knit, we do puzzle, we feel. So I would like it to go. Josephine wil niet naar een van de vele commerciële verzorgingstehuizen, want er ontbreekt vaak gediplomeerde zorg. En je moet je hele AOW afstaan. Maar wat voor haar het zwaarst weegt is de slechte reputatie van deze tehuizen. Wij zien dus niet voorgeschreven slaaptabletten voor ouderen om ze rustig te houden. Ook dus dat hun voeding niet genoeg is en niet gezond. En dan zien we ook dat 3 of 4 ouderen op een kleine kamer liggen en ook nog vastgebonden. Collega Lourdes valt haar bij. Hier om de hoek is er een huis. En daar zitten ze als blik sardientjes, 10 op 1 kamer. En dus springt het Rode Kruis bij waar het kan. We hebben met betrokken families gesproken over de problemen met hun bejaarde ouders. Maar ze wilden niet op camera. Filmen in zo'n particulier verzorgingstehuis bleek ook onmogelijk, ondanks eerdere toezeggingen. Praten over misstanden op Aruba is riskant. Het is heel gevoelig. Ja, ik denk omdat Aruba is klein en anderen hebben, misschien degene die wat wil vertellen, hebben ook een familie in een privétehuis. Over misstanden praten is dus lastig op een klein eiland. Maar volgens mantelzorger Helen moet het gesprek wel gevoerd worden. Aruba is schatplichtig aan haar ouderen. De bejaarden hebben Aruba opgebouwd. Wie moet voor hen zorgen?